Welkom bij Omroep Friesland. Een van de meest actieve en productieve jonge Friese schrijvers is Tjeerd Bruinja uit Groningen. In de nu volgende aflevering van Schrijversleven een portret van deze dichter. Hier is de man die het rennen mat, die het rennen mat. Zo vol van begeerte en reetverslaving, zo blind voor hoe het land erheen leidt heiten, dat er rennen mat. Rennen want het voorzichtig wordt en tin als lucht zien langst me oplost shut. Door het park bij de Zoonbakdel, door de Zoonbak het Limrek in, dat het dreamt van woestien tonghagen dissen en stooszoon, zo tin als hij worden wil. De man die het rennen mat, die het rennen mat, maar zijn dream dat je stek om hinneken. 2 Friestalige bondels had er inmiddels op zijn namen stingen, maar zijn eerste poëziebondels die er de wereld in bracht, waren in het Hollands. Tjeerd Bruinja, Benny Reensje Mageest, is een van de jonge Frieske schrijvers die in Greens wennet. Hij is net alleen nog actief als dichter, maar ook als organisator, tijdschriftredacteur en performer. Ik ben begonnen in het Engels. Tred je niet alleen. Nou, volgens mij wie dat de Huttenheugd of zo'n Centerparks park waar ik mij wat afzonderen van de rest van de familie en in een bubbelbad zit en gewoon wat te jong. Toen merk ik pas dat ik mijn tekst werk ik hoor. Ja, zo is het begonnen. Want dan lees ik wel, maar toch heb ik wel zo in mijn jeugd gewoon Arendshoog en dat soort boeken en zo. Dus het weer wel de muziek waar ik echt naar de teksten begon te luisteren en zo. Ja. En wat voor poëzie wie je dat dan? Dat wie in die tijd misschien wel wat hoe zei dat? Onderkoelde teksten van Dire Straits, van het Ierenwerk, zeg maar, in de jaren 70. Een beetje stoer praten over een six-blade knife en en waar luister ik meer naar? Ik luister naar Toto maar toen begon ik al aardig gauw naar Marillion te luisteren en dat had heel belangrijk geweest. Fish, wie vroeger zanger in de jaren 80 en die maken al ingewikkelde teksten en die gebruikten al wat drugs en zo. En een hele plaat is ontstaan terug een hallucinatie die hij hier. Het is een hele mooie, best wel een concrete plaat worden steeds, maar dat begin, dat wie een trip eigenlijk ontstaan. Dus dat is wel heel mooi. Ik geloof dat in die tijd zag ik het heel erg in de ironische tekst. Dus ironisch, een beetje maatschappijkritisch en ja. Wat mijn poëzie ontspreekt weer dat ik gewoon een fuck van snap. Dus er zit een mysterie in. En dus ik maak ook wel mysterieuze gedichten, want dat wie zei van ja, monkey see is monkey do. Ik die wat ooraapjes ik die, wat ik dacht dat de ooraapjes dienen en dat we net echt begrijpelijke teksten maakten, maar er moest iets zo rijm blijven dat ik het zelf ook net snapte. En toen ben ik in Londen geweest een keer, gewoon op vakantie. En ik kwam weer om en toen zei ik een ppm en toen dacht ik, shit, het lijkt het wel op Friesland. En dat wint populair, denk ik. En toen ben ik schreeuwen vers en toen had ik het voor het eerst idee van, oké, nou is het goed. Dit is de eerste Nederlandstalige vers waar ik echt tevreden mee ben. Dus dat is een beetje hoe die terugbraken komen. Dan merk je van, oh ja, dit had meer waarde, zeg maar. De bloot Oranjestein. Dus en toen even 3 jaar daarop denk ik, daarna wie ik al belutsen bij Winterschrift, festival hier. En toen ik kon praten met Marijke de Boer, die zit toen bij hier. En die zei van, nou schroef zelfs ik, ja, ik schroef ik, maar schroef ik in het Fries? Ik zei, nee, ik schroef net in het Fries. Nou ja, als dat haast, dan was het opsturen. En ik die skimmaakwerk, ik had altijd eigenlijk werkdienst en werken bij Scro ook. Dus dan ik in een uur mijn werkdienst 2 uur verstien.
En dan week wordt ons kroon. En toen kwam ik de eerste keer in het Frieskenstik. En dat is ook de opening van, zeg maar, van het eerste boek. Paken die het begon bij Ienko. Paken met zijn wief, dat er zat zijn skelkoer, dat ze de broek vol mierde. Paken die het nachts mij haar kroepen voer. Paken dat van zijn waar dat er een seksfilms op Duitsland zag. Paken die ik zocht. Paken die als enigste nog met Jan de Geiterneuker praten hoe vroeger. Dit zijn dochter stiekem hillig verkleren. Zijn zoon woer maar krijgt zijn best een trouwen litten. Maar ze woont net op een stal en haar het waar stien werd het te plak weer. Paken koer de utopie van skinnen handen. Dit is het plak wat ons membennen is en wat is Paken begonnen is met zijn, nou ja, met ons beppen natuurlijk, met de pleats en ja, dit is waar ik heel soort in het Oerswest ben. En ik ben hier een heel soort West. Ik wil natuurlijk al in Grains wennen steeds, maar dit is ja, eigenlijk voor mij meer, ja, dit is echt thuis toch. Een soort, ja, het is wel thuis. Hoe kiest dan, wat was je in mij maken, haast dan kwijt in de poëzie, in de gedichten? Hoe verwerkt is dat dan? Ja, dat werkt het de fictie van te maken. Dus ik liet de Spaak uit zijn graaf komen. En het graaf is hier achter ons. En ik liet hem terug de huizen in en ik liet hem daar wat terug in zweven. Zo kan ik dat zien laten, die vrouw, en wat dat budget. Hij kroept in de waskantje. Het waskantje is het waskantje dat bij hem wasket. Dat door die spieren in de get. Dus het is gewoon badje. Het moet net te zwier worden. Ja, dus zo. Dus het ding erbij te beting. En zo verwerkt is het eigenlijk, of zo broekst, de vrouw is dan wel kaamst hier in Eerstrum. Ja, ik in die gedichten. Ja, zij broekst vooral de energie van de kracht die die beelden of die dat had, zeg maar. En daarna is het mij de leefde van Wudden, zeg maar. Ja, een gedichtmeidje. Mem zei Jimmy maat, ik ben hartstikke keel. Hij leeuwde het net. Als een Stan Laurel tilde ze de broek op. Schummer. Zij wies een keer van de trap vallen en een skoftje uit de wei. Zij wies een keer misselijk omdat een nieuwe hagelwitte televisie haar zeer oneigen die. Wat er onder meer werk leidt, is een soort leefde en dieren. Dus dat komt natuurlijk bij heel soort scrowers. Maar dat is in het Nederlands misschien wat afstandelijker. Hoewel lessen zei ietsje mij. Dus maar ja, Thomas Oosterhoff die zei lessentje mij van dat hij wil zeggen dat het aparte wat in het Nederlandse ziet, de aparte beelden, dat die nou steeds meer in het Fries willen komen. Want die heeft het tweede boek dan ook lezen en die zei van ja, ik zie nou dat het meer bij elkaar komt. Ik denk dat het ook wel zo is. In het ziekenhuis. De trap op, altijd het rennen. Ik sloeg 3 mijn oer. Stoot in de gang wie mem del, net schoen. Thuis hier ze nooit een ochtendjas aan. Thuis hingen soks in de kast. Ja, van mem, dat speelt natuurlijk altijd een grote rol. In mijn hele scrollerscript denk ik een heel grote rol spelen. Dat is ook wel gek, want ik moet haar eigenlijk dus heel erkentelijk wijzen voor mijn ontjouwing als scroller. Want in het Engels, een terugbraak die ik maak in het Engels, dat wie ik maar een gedicht voor haar. En dat wie ik dat ik dacht van, oh ja, nou ga ik het te pakken. Nou ga ik eigenlijk een keer een aardig gedicht kunnen. En dat wie in het Nederlands, denk ik, van een pad ook wel zo. Dus dat is in alle talen of vakken, dat ik dus mems kunnen, dat het dan meer waarde krijgen. Los van dat oor dat ik wel oorgedichten kunnen had, die ik wel de moeite heb vind. Maar ja, zij had er wel een rol in spelen. Doe eens het tredje en doet ze verstoren. Ja. Dus dat had wel een rol spelen en dat is wel belangrijk geweest. En ja, ik weet het. Misschien omdat ik wel een beetje een sluitend meisje ben. En dat verhaal, zeg maar, dat een soort link is naar een soort natuurlijke drive of zo. Dus dat er niet keer, ja, dan kist er net omheen. En dat is wel belangrijk voor poëzie natuurlijk, dat is op een bepaalde manier toch heel eerlijk best. Zonder te zeggen dat het fictie is of wierheid. Dat gaat niet om, maar het is wel een soort eerlijkheid of zo. Ja.
is nou werkje gewoon. Het is nou werkje onoeuvre en dat is heel mooi. Ja, dat is juist dat zo, als dichter. Ja, zeker. Ja. En dat op 10 leeftijd, zei ze dat. Ja, nou, daar heb ik net zoveel mee te schaffen. Nee. Maar die leeftijd, ik ben gewoon een oeuvre aan meisje. Ja, daar ben ik gewoon op mijn trekje in principe natuurlijk. Nou, dat ik dat nog als literaire kwaliteit zeg, maar dat is wel het begin van het werk. En dat is in een lijn, zeg maar, die het lussen met vanuit dat verliezen, werd ik nou wel mee in contact staan. Dus net dat ik nou denk van dat ben ik helemaal net, dat is onzin, dat is jeugdzondes of zo. Nee, dat neem ik wel serieus. Ik zit qua schrijven in een vrouwentraditie, vrouwenliteratuur, net Fries. Of net alleen maar Fries, ik sluit het net uit. Min of meer, dat had ik begrepen. En is het nou ook veranderd voor jou? Dat je andere gedichten beter vindt als de Friese? Tjeerd Brunja is de enigste Frieske schreeuw die met Hollandse gedichten opgenomen is in de blomlezing Vanuit de Lucht. In die bundel stiet het werk van 28 jonge Nederlandse schreeuwers die het nijnjontje 70 binnen. De bundel is geestal door Daniel D., huisdichter van de Grijnse Universiteit. Oh ja, klopt. Ik zit in Esseling, die dat ook zo van zalig. Tjeerd Brunja is gewoon een bijzonder dichter, omdat hij een eigen geluid heeft. En het NRC Handelsblad had het over prikkelend en tot de verbeelding sprekend. En het AD had het juist over geraaskal. Maar hij is iemand die de taal juist niet gebruikt tot in zijn minimum. Maar heel veel beelden gebruikt en ook overbodig in sommige opzichten. Maar juist dat maakt het interessant. En daarom heb ik hem ook opgenomen, omdat het gewoon erg goed is. Wat is het wat deze jonge dichters bindt? Ja, wat hun bindt is dat ze poëzie schrijven. Ja, Komrij had het over dat wij het hebben over onze luxe problemen. En dat wij gewoon te veel keuzemogelijkheden hebben. En daarom, dat is ons bindmiddel, zeg maar. Maar ik wil me daar zelf niet aan vastpinnen. Ik weet het niet. Dat moeten de mensen maar zelf lezen, denk ik. Wat ons bindt. Buiten onze leeftijd. Dan laat je vanuit de lucht schieten. Nou, nee, dus ik ga niet laten schieten. Nee, maar goed, ik snap hun beweging. Ja. Nou ja, ik moest me redden met de middelbare school en daar werd het absoluut net populair had je goed Fries kon. Dus ik moest heel erg beziekje om goed Nederlands te praten, want dat deed ik nog wel een slag. En moest ik nog eens beziekje om de uitspraak goed te krijgen, want ik knauwde natuurlijk al het leven. En later, toen ik dus Fries begon te schrijven, toen moest er heel tijd wel in een maar dat is wel minder worden, want ik kan heel soort lezen, heel soort Fries lezen. Heel soort christelijke romanties, streekromanties, er zit geweldig Fries in. En die verwakseling met God, dat is ook voor mij flink barok, dat vind ik wel mooi. Hij is een atheïstische figuur. En dus had ik dat wel wat leerd. En ik had wel een cursus besteld bij de AVOEK, maar dan kwam ik net aan toe. En nu studeer ik dus Fries. En daar heb ik wel het meeste van geleerd. Ja. Dus dat is, ik moest dat wel opnieuw leren. En ik maak ze nog steeds wel flaat. Dus ik kies nou ook wel jaren, denk ik. Ik maak ze nou nog, maar ik vind het net zo heel slim. En het is wel, Nederlands is het echt verhoren. Want als ik nou Nederlands praat, dan ken ik me net zo vol in mijn skill. Als er nou een Fries accent is, dan denk ik van ja. Of als ik nou Friesisme broek, dan denk ik van ja, ik ga net meer camoufleren. Steeds maar wat ik bijkom, dat vind ik een beetje onzin. Dat is meer rijkdom en dat is mijn achtergrond. Dus ja. Hier in Grijns hebben mensen een heel soort respect voor het Fries. Want ze weten gewoon van Albertina, die schroot in het Fries. Nou, Albertina Soeboer, die is al heel skoft aan de gang. En mijn de Talma en ik de Fries. Nou, mijn de schroot dan ik van heel skoft, heel stuk in het Hollands. Maar die mensen hadden het gewoon bij, dus die hebben het respect. Dus dat er een tweede bondel van mij uitkomt, dan zorg ik ervoor dat er oorzettings in het Nederlands bij binnen. En dan kun je het lezen. En dan dat lezen ze. En daar heb ik goede dingen hoe je het zegt. Maar dus, ja, en qua status in Nederland. Ja, maar als mensen elke keer weer uitlezen van, nou ja, dat is gelijk weer gewoon om wat te horen door. En als het dan voordraagt, nou, dan ben ze wel om. Dan snappen ze het, dan snappen ze wel hoe belangrijk het is. En ja, maat voor mij mooi vaak als ze wat.
die schreeuwt in het Arabisch. En die leest dan ook in het Arabisch voor, ik in het Nederlands. Maar meestal als ik erbij ben, dan doe ik die oorzetting lees ik voor. En ik zeg ik altijd van, lees me gewoon in eigen taal voor. Dat is wat in kracht zit. Nog een keer, want die... We laten aan vrienden zien Ja. hoe verliefd we zijn. Mhm. We zoenen met de tongen. Mhm. Of we zoenen met onze tongen. Ja. Deze. Ja. Met onze lippen. Bishifahina. Te geren met de Irakees Movafk Al-Sawat Verlegen. zet Seert Brunja gewoon van zijn Friese gedichten oer in het Arabisch. Met verlegen of? Nee, daarna is het verlegen, schudden we elkaar de hand. Mhm. Wel, ik vind het gedicht van Tjeerd heel erg mooi. Wat hij schrijft kun je meevoelen. Ja hoor, ja. Zijn gedicht, ik vind het zelf heel erg mooi. Een Andra. Ja, echt heel mooi gedichten. En is het makkelijk over te brengen naar het Arabisch? Of worden het in het Arabisch heel andere gedichten? Ja hoor, wij hebben een andere stijl eigenlijk. Andere ritme, andere taal, andere sfeer. Maar poëzie blijft wel poëzie. Ja. Lucht. Hawa. We zitten stil bij de tafel, we happen. قرب الطاولة نلتهم الصمت. Let de vreun zijn hoe verrelen of wie nou weer eens binnen. كي يروا أصدقائنا كيف نحب. Wie toets je mij de tong, mij de lippen. نقبل بعضنا بألسنتنا بشفاهنا. Scruten voeskje wie, draaien om elkaar heen. نودع الخجل نتلفت إلى بعضنا. En dan zonder woorden, وبدون كلمات zat net in je skin, كمن لا يعرفه أحد. nemen we afscheid نودع الحياة van living together. سوية. Ja. Ja, het verhoort. Maar het is ook al fantastisch omdat we te jaren dan in die taal, zeg maar, omdat Arabisch te jaren de tekst heen. En dat is dus mijn vers, zeg maar. Ja, dat is mooi. Hij stond je een soort onverdien dichtje. Qua mijn eigen poëzie, ja, ik denk het wel, maar het is nog net merkbaar. Dus ik de meeste dingen wel herken in mijn eigen poëzie, van oh, dat komt daarbij en dat komt bij die bij. Maar ik ken van Moafak zijn invloed specifiek nog net benemen, maar dat komt... Ik merk het wel als ik praat, als ik Nederlands praat. Als ik met Moafak praat, dan spreken we soms een beetje... jij spreekt een beetje eenvoudig Nederlands. En dan op een gegeven moment dan pas ik me aan als een papegaai, zeg maar. Dus dan praat ik wel eens wat een beetje briek Nederlands. Maar dat is dat ik het mooi vind. Dat het, net omdat het poëtisch is, maar ja, dat is wat taal, wat krijgt wat oorzees, maar dat is krijgt als Afrikaans juist of zo. Dan juist een oren grammatica en dat beziek is even uit en dat proost even, zeg maar. En dat is wel misschien, dat speelt wel in mijn poëzie zal het nog wel een rol spelen, denk ik. Ja. Het volgende gedicht las ik een keer voor in Utrecht. En daardoor werd ik in één keer een makelaar. Want het begint dus met een vrouw die in een brandend huis woont. En er kwam meteen de reactie, ja, wie wil er nou in een brandend huis wonen? Het gedicht is geen antwoord. Zie wen het in een banend huis. Elke storm neemt een pannen van het dak. Het is koud. Haar tosken klapprieën. Boeten betekent in je nieuwe verkeersregels. Fietst verder een oud man. Kranten om het liefboen onder de kleen. Ze rent eruit. Mijn koer vol wask. Zwarte lekken, zwarte tekken, zwart sloop. Ze schutte krijgen baan ek. Het had geen doel en wijsboeten. Lever waarom naar de koude morgen. De dansende vlam op zijn portret. Post valt net vregen door. Hel het knisterend en matte net. Haar kot springt bij haar op schoot. Mijn plantaardig streekflat. Je ziet nou wat spierietjes over de fotoalbums. Vage de Jiske van de bril. En leest, en leest, en leest. Ik had wel eens een idee om een bundel uit te gaan met remixen. Ik krijg zelfs een cd, hij was een remix van Noemer, no? Nou, dan zoeken we best wel een aantal dichters vregen van, nou, hier is dit gedicht. En nou, dus jammer wat je er maar doet. Aan mijn part bloot er helemaal neer van oer.
En maar meidje er wat moois. Dat vind ik volop belangrijk, dat ze wat moois meidje. Het is geen heiligdom, poëzie is absoluut geen kerken voor mij. Het is gewoon, zeg maar, de gamma. Het is ark en dan kun je maar aan de gong. En ja, ik kies er een mooie kast van meidje van kunstwerk. Nou, dat mijzelf maar dit stukje. Ik ben Tjeerd Brunja, ik ben Fries schrijver en muzikant. Ik ben Sigrid M. Geertsma. Lees het boekje. Geen ruimte. Claustrofobisch. Space. In een kroeg vol omheegwiezende toem worden leerbollen terug het sterke wetter. Ik kroep mij het wankje in het ruut en tik het op het glas. Als het verzwaard is, en dat vind ik wel heel belangrijk, om de poëzie naar de mensen te brengen. Ja, dat is wat ideologisch, maar dat vind ik net verkeerd. Of te verwachten dat mensen op een hele leegdrempelige manier met poëzie in contact komen kunnen. Dan merk je dat vaak dat mensen het hartstikke mooi vinden. Of dat ze in bepaalde gedichten daar wat waarom vinden en dat ze daar wat mee kennen. En ja, het is voor mij, ik moest een keer uitlezen aan iemand van, ja, wat is dat nou? Poëzie, dat wie een timmerman, die wie aan de gong. En hij wie aan de gong met het hoes en wij wie wat aan het oer zetten of zo. Ja, hij zei, nou ja, het is al hier ver van mijn bedshow. Toen zei ik van, nou, maar Sjen, het is een beetje zweverig, maar Sjen, de mierskip is een lichaam. En daar zit ergens een orgaan in, of een lietse talgklier of zo. En dat ben de dichters. Alleen, ja, dat verneemt pas als dat orgaan eruit haalt. Wil je misschien de spieren best, ja, die is just. Maar u is just net, maar dat verneemt het wel als de spot haalt. Ik zit net hele dagen achter mijn computer te stinnen op gedichten. Dus nou, ik hoop je wel dat het een keer zo via komt. Dat ik wat die reststuk in mezelf hou. Zo. Dat is gewoon een boek schrijven. Maar ik ben nogal fragmentarisch. Dus dat ken ik wel. En ik had wel dingen. Ja. Dat doe ik al een roman on the gong weer. Maar dat ding is nog steeds net al. Maar dat komt misschien nog wel. Maar ja, dan ga ik wel nog zitten werken. Maar na een uur als het ware, dan maak ik wat anders doen. Dan pak ik gitaar van de morgen. Of dan ga ik even de stad in of zo. Dus ja, ik ben wat springerig wat dat omgaat. Ja. Darwins dochter maakt het uit. Door een lange windvlaag opgeschrokken wordt pas versneld. Kleine dieren, opgejaagd in een verwilderde geest, springen door onze ogen. Hoort het beest het kloppen in de verte. Mijn brein is verlangen, gruis en fluistert mij storm in de oren. Man is een vlechteling en een barig, van een volle trouw gaat het thuisbloot wie men de vrouw. Man een feesten in ieder ondergoed, ieder galgen onder broek, ieder keert links. Oog in oog aangekomen. Waar het gras hoger is dan zon kan doorschijnen, verdwijnen kleine insecten. Een micro wordt macrokosmos en dauw verloopt achter koude stenen. Een man en het beest. Het beest in de verte. Man is een beest, de bek staat levend in de waan, dat in de stad van... Ik schreeuw meer in het Fries dan in het Hollands. In Grains praat ik toch het meeste Hollands. En dan wil het wel eens dat op een gegeven moment dat ik daar juist Hollands schreeuw zelf. Ja, maar ja, het gaat net terug heen of zo. Ja, soms dan zet ik wat Fries wat oer en wil ik wel eens. Jet iets vooral, dan hiek wat en dat begon in het Hollands. Dat was de eerste regel, zeg maar. En toen had ik het wel eens passeerd. Dan dacht ik van, nou, ik zet door in het Fries, de eerste regel, en dan ging ik verder in het Fries. Sjen, dat werkt. En dat werkt dan ook wel. En ik hoop gewoon dat het in wordt voor mensen, zeg maar. Van, hip om Fries te schreeuwen. Of hip om überhaupt te schreeuwen natuurlijk. Om poëzie te schreeuwen en om op te treden of thuis te blowen. Dat maakt me eigenlijk niks uit als ze maar aan het werk binnen. En als er maar een soort nieuwe dichters bij komen, dan krijg ik meer gesprek. En dat komt uiteindelijk tot hogere kwaliteit poëzie, denk ik. Wat er aan de boppenkant zit en wat er aan de onderkant is. Dan is die basis misschien wel heel breed, of misschien wel te breed. Maar
denk wel dat het goed is voor de poëzie. Maar het oren meestal meer beulgje van, oh ja, wat ik vind nou, er komen steeds meer jongens kroos. Arjen Hut is nou in de kistwerk zit hij en hier en Heer de Boersma, die is ook gewoon de gong. Nou, dat vind ik wel heel, dat vind ik wel mooi, want dan heb je tenminste het idee dat hij wat in de nekken zit te hijgen, zeg maar. Hoort het beest het kloppen in de verte. Lood, hagel, breken kiezen in de wansmaak. Leedvermaak raakt dierlijk hart, maar smart wordt nimmer gedeeld. Kleine dieren, opgejaagd in een verwilderde geest, springen door mijn ogen. Wij, de beesten, horen het kloppen in de verte. Mijn brein is honger, gruis en fluistert mij storm in de oren. Moest je de fjouwer skonken en dit is nog maar het begin. Ze zetten de bek op vlees en gas, zal er wezen wat er eet. Man wil wezen wat er eet, omdat het dan echt is. Je weet dat er lieke goed wat wezen kan, dat er net is. Als iets wezen kan wat er worden wil. Man is uitvinder van het cel en vrouw vreemd. Vrouw vreemd, het man pas echt. De man het beest in de verte. Ik vind het belangrijker om werk te maken en om te scrollen dan om te schrijven, zeg maar. Maar ja, het jet er wel bij. En ik ga zelf wel, zeg maar, ja, er ben alweer een generatie na mij. Ik ben al een aantal nijscrows. Ja, die hadden geen boek uit of zo, maar die publiceren wel in tijdschriften en zo. Nou, nee, ik ga wel zoiets en ik hier in Grange van, nou, wanneer komen die nieuwe meisjes en die zeggen van, nou, wat die Brunja maken, dat is rotzooi. Weg ermee. Barokke gezeur en sentimenteel gedoog of weet ik veel, dat maakt me niet uit. Mij zei ze maar, kom maar op. Ik mis het wel een beetje. Maar, en misschien die oudere generatie in Friesland ook wel, dat die wel zoiets had van, nou, wanneer komen die nou een keer knokken of zo. Maar ik geloof net dat die nieuwe generatie had er net zoveel belang bij. Dus ik net een literaire stroming of zo. Hè? Dus ik net iets, dit zei het van, nou ja, wat je voorwest is wie dat soort literatuur. En dat willen we absoluut niet meer, die onzin of zo. Ik bedoel, ja, ik lees zelf ook heel breed. Dus ik lees streekromans, ik lees boeken van Trines Riemers, maar van Pieter Boersma. En dat vind ik al heel mooi. Dus ja, ik denk dat ik na je generatie misschien is meer consumptiegeneratie. Die hoort dat net al heel meer. Die pikken eruit wat ze broeken willen. En die vinden overal zowat wel iets in wat ze broeken kennen. En dit programma wordt herhaald morgenmiddag om 1 uur op dit net.